Goedemorgen iedereen, welkom dat jullie er al zijn. Ik zie dat ongeveer de helft van de ingeschreven er zijn, dus ik ga nog even wachten voordat ik eraan begin. Dus voor degenen die nog snel even plaspauze of iets om te drinken willen pakken, doe gerust. En dan zie ik zo dadelijk als er wat meer volk is om echt te beginnen. Oké, okay, ik zie dat de meesten hier toch al zijn, dus ik ga er al beginnen. Welkom allemaal en dank u dat jullie aansluiten voor onze infosessie over het uitreksel-strafregister. Dat sinds 1 februari voor heel wat organisaties binnen de cultuursector wordt opgevraagd. Ik ben Alice van Meert van het departement Cultuur, Jeugd en Media en ik ben hier samen met mijn collega Nikias en wij gaan proberen om jullie vandaag zo goed mogelijk te schetsen wat dit nu precies voor jullie betekent. Enkele praktische punten is dat we hebben voor deze sessie 1,5 uur gerekend. Het idee is dat we eerst echt op het informatieve gedeelte ingaan. Wat is het decreet precies? Wat betekent dat voor jullie? Maar dat we op het einde ook zeker genoeg tijd voorzien voor jullie vragen. Ik kan me inbeelden dat er heel veel vragen opgeroepen worden bij dit soort regels. Daarover. Voor jullie is het zo, jullie gaan zelf niet in beeld komen. Jullie camera's staan uit, jullie microfoons staan ook allemaal uit. Maar je gaat wel jullie vragen allemaal via de chat kunnen stellen. En dat zal ook doorheen de sessie zijn. Dus we verzamelen die dan om daar op het einde op terug te komen. Maar als er een vraag in u opkomt, ik zou zeggen, typ ze in de chat en dan komen we er op het einde op terug. Deze sessie wordt ook opgenomen. Wij zullen jullie de opname na afloop ook bezorgen samen met de slides waar ik zo dadelijk even door zal gaan. Daarnaast hebben wij ook het idee om eigenlijk de vragen van deze sessie en die van volgende week ook allemaal te verzamelen, daar een vak van te maken en die samen met de opname ook online breed beschikbaar te stellen, zodat die achteraf ook als referentie en ondersteuningsmateriaal kan gebruikt worden. Zodat er achteraf toch nog vragen daar binnen springen of dat er een heel concrete situatie is die je misschien liever toch niet in groep wilt voorleggen, dan mag je die ook altijd naar mij op mail zetten via alice.vanmeert@vlaanderen.be. Dat e-mailadres zal nog wel een paar keer terugkomen voor als er op andere momenten toch nog vragen zouden komen. Naar het verloop van de sessie zelf. Ik ga eerst even heel kort stilstaan bij het decreet zelf. De bedoeling is zeker niet om daar door heel het juridische kader te gaan, maar vooral de vertaalslag te maken naar oké, wat betekent dat voor jullie als organisatie? Wat betekent dat voor de medewerkers die jullie gaan te werk stellen? Het eerste wat dat decreet voorstelt is een vrij omvangrijke controleverplichting. Maar voor welke organisaties geldt die precies? Welke medewerkers moeten er gecontroleerd worden? Wie binnen jullie organisatie moet de controle uitvoeren? Wat zijn de voorwaarden die er allemaal bij komen kijken? Om dan daarna even in te gaan op het praktische. Jullie gaan voor heel wat medewerkers een uitreksel moeten opvragen. Jullie gaan daar in sommige gevallen ook moeten beoordelen. Wat zijn daar de belangrijkste nuances om in mee te nemen? Wat zijn eventuele richtlijnen die je daarbij kan hanteren? En dan bij de aandachtspunten even stil te staan bij oké, zijn jullie als organisatie ook aansprakelijk voor bepaalde delen in dit proces? En wat nu met privacyregels die gelden? Hoe staan die tegenover het decreet dat hier wordt uitgevaardigd? Op het einde
hebben even wat bronnen verzameld die jullie kunnen helpen in dit proces. Dat gaat over draaiboeken, gaat over flowcharts, dat gaat over facts, vraag- en antwoord. Momenten. Ik zag bij de inschrijvingen trouwens, onze insteek is om dit in de eerste plaats voor de cultuursector te doen. Maar ik zag dat er bij de deelnemers ook wel wat mensen uit het jeugdwerk en de sportsector zitten. Dus ook jullie zijn uiteraard heel welkom hierop. De regels zijn over het algemeen hetzelfde. Het enige wat is, ik heb in mijn presentatie vooral met voorbeelden voor de cultuursector gewerkt. Maar de draaiboeken en zo waar ik er juist over sprak, maken ook echt wel de vertaalslag naar oké, welke medewerkers binnen sport, welke medewerkers binnen jeugd, wat wil dat betekenen voor die organisatie? Dus ik zou aanraden om zeker ook die sectorale draaiboeken eens door te nemen als jullie daar vragen over hebben. Dat is het hele informatieve lijk. Daarna hebben we tijd opzij gezet om jullie vragen te beantwoorden. Ook nog eens bedankt aan alle mensen die al vragen op voorhand hadden ingestuurd. Ik heb geprobeerd om die zo goed mogelijk in de presentatie te verwerken. Eventueel aan de hand van een voorbeeld of een aandachtspunt om rekening mee te houden. Als er toch een bepaalde nuance is die ik heb gemist. Of als je er eens wat verduidelijking over wilt, vraag het gerust in de chat. Ja, ik denk dat we er dan min of meer aan kunnen beginnen. Het eerste is als we spreken over het decreet. Dat gaat dan specifiek over het decreet van 3 juni 2022 dat afgelopen februari in werking is getreden. De volledige titel is het decreet houdende verplichting voor bepaalde organisaties om een uittreksel uit het strafregister als vermeld enzovoort op te vragen voor bepaalde medewerkers. Ja, heel lang, dus wij spreken eigenlijk over het decreet uittreksel strafregister. Ik ga doorheen de presentatie vooral de kernpunten aanhalen om de link te maken van oké, wat betekent dat nu concreet voor jullie? Als jullie ooit een volledige tekst zouden nodig hebben of door het decreet willen lezen, dat kan je terugvinden via de link op deze slide die jullie dus achteraf ook doorkrijgen. Het decreet spreekt hierin over een heel specifiek model van het strafregister. Concreet gaat dat over het model dat bestemd is voor contacten met minderjarigen, dat ook al wel eens het model 2 wordt genoemd. Hier rechts zie je een voorbeeld van zo'n uittreksel. Daar zie je de persoonsgegevens van de medewerker. En dan zie je ongeveer halverwege de pagina staat een sectie finaliteit van het uittreksel. En daar staat het specifieke model vermeld. Dus dat is wel gewoon even te checken van oké, hebben we de juiste versie voor liggen? En dan zie je onderaan een kader waar dat oftewel gaat staan van oké, deze persoon heeft een blanco strafblad of die heeft toch feiten op het strafblad staan, die dan daar heel kort, heel summier worden toegelicht. Maar ook wel belangrijk is om rekening te houden met de datum die in die kader staat vermeld. Want het is zo dat een uittreksel dat wordt voorgelegd mag niet meer dan een maand oud zijn op het moment dat het wordt voorgelegd. Dus met deze versie kunnen kandidaten nog tot en met 7 april afkomen. Stel dat ze 8 april iets moeten voorleggen, dan gaan ze toch een nieuw exemplaar moeten opvragen. Het eerste waar het decreet over spreekt is een controleverplichting. In de eerste plaats voor organisaties die een controle gaan moeten uitvoeren. Dat zijn heel wat organisaties binnen de cultuursector, maar zeker niet alle organisaties in de cultuursector. Belangrijk is om daar echt wel rekening te houden van dat het over organisaties gaat die één of meerdere activiteiten aanbieden. Die vallen onder opvoeding, begeleiding, hulpverlening, kinderbescherming, animatie van minderjarigen. En het kan zijn dat dat de hoofdactiviteit of de kernactiviteit van je organisatie is. In de cultuur denken we daarbij aan jeugdkoren, orkesten, organisaties die workshops aan minderjarigen aanbieden, die animaties voor minderjarigen doen, die creatieve lessen organiseren waar minderjarigen regelmatig aan deelnemen, maar die ook bijvoorbeeld producties of voorstellingen met jongeren en kinderen in elkaar steken. Daarnaast kan het ook zijn dat je voor een organisatie werkt waar het niet de hoofd- of de kernactiviteit van is, maar wel, waar wel medewerkers werkzaam zijn die binnen hun functie één van die rollen opnemen. En dan ook voor die medewerkers zou je de controle moeten uitvoeren. Zoals ik al zei, gaat dat niet voor elke organisatie in de sector zijn. We hebben ook een heel groot luik binnen het sociaal-cultureel volwassenenwerk. Daar komt soms de vraag van oké, onze doelgroep zijn eigenlijk wel volwassenen, maar soms organiseren wij iets waar ook kinderen, zeker als het gezinsactiviteiten, bij aanwezig zijn. Is het dan nodig dat wij ook voor die medewerkers uittreksels gaan opvragen?
En daar moet altijd de afweging gemaakt worden van oké, hoe regelmatig, hoe structureel wordt die activiteit georganiseerd. Gaat dat over een opendeurdag? Gaat dat over een gezinsdag die eens één keer per jaar voorkomt? Ja, dan is het eigenlijk niet de moeite om het te doen, want dat valt buiten de controleverplichting. Is er daarnaast wel, zijn jullie in de eerste plaats gericht op, ik wil maar zeggen, creatieve lessen voor volwassenen. Maar doen jullie daarnaast ook één keer per maand voor een jonger publiek? Ja, dan gaat er wel gekeken moeten worden naar de persoon die die les voor jongeren begeleidt of die toch geen uittreksel moet voorleggen. Een andere nuance die hier ook nog wel eens bij komt zien is, we spreken heel vaak sectoraal, we hebben de cultuursector, we hebben de sportsector, we hebben de jeugdsector. Nu, in de realiteit zit er wel wat overlap in de organisaties die zich daarin bewegen. En kan het dus zijn dat een organisatie erkend is als culturele organisatie, maar daarbuiten nog een jeugdwerking heeft? En dan komt er wel eens de vraag van, oké, met welke sectorale regels moeten wij nu rekening houden? Dat gaat altijd geval per geval bekeken moeten worden. En een richtlijn kan daar wel zijn van, oké, is die voor beide sectoren of meerdere sectoren erkend? Stel dat die wel een erkenning heeft in het cultureel werk, maar niet in het jeugdwerk, dan volg je de regels voor de cultuur. Stel dat die voor beide sectoren erkend is, dan wordt ook gezien van, oké, hoe structureel is eigenlijk het aanbod voor jongeren? Worden die eigenlijk vooral gekaderd binnen de culturele evenementen die worden georganiseerd, dan zal waarschijnlijk de regeling voor cultuur de bovenhand nemen. Gaat het eerder over een jeugdorganisatie die bijvoorbeeld muziekkampen en sportkampen organiseert, dan zal het eerder de regeling voor jeugdwerk zijn. Het verschil tussen de twee is dat eigenlijk de jeugdsector een uitzondering heeft gekregen met dat zij voor vrijwilligers niet het uittreksel moeten opvragen, terwijl het voor sport en cultuur in de meeste gevallen wel zo zal zijn. Daarnaast spreekt het decreet ook heel hard over, oké, er zijn ook bepaalde medewerkers die gecontroleerd moeten worden. En daar zijn 5 duidelijke voorwaarden voor gedefinieerd. Ik ga daar zo dadelijk voor elk van die voorwaarden nog dieper op in van, oké, wat betekent dat precies? Wie wel, wie niet? Wat ik hier al wel wil aangeven, is dat de medewerker in kwestie effectief aan die 5 voorwaarden allemaal moet voldoen. Als er één daarvan is die waar dat niet het geval is, ja, dan moet het uitreksel niet worden opgevraagd. Dus het moet gaan over een nieuwe medewerker die in de functie ook hulpverlening of begeleiding van minderjarigen doet. Op een structurele manier en rechtstreeks contact met die doelgroep en waar ook de leeftijd en het effectieve werknemersstatuut van die persoon een rol speelt. Nu, de culturele sector en andere sectoren ook nog wel, is vrij internationaal gericht. Dus de kans bestaat dat jullie ook medewerkers gaan hebben van een niet-Belgische nationaliteit die geen Belgisch uittreksel kan kunnen voorleggen. In die gevallen is het kwestie van te zien van oké, kan die een plaatselijke variant voorleggen of een soort van bewijs dat toch aangeeft van oké, deze persoon vertoont goed zedelijk gedrag, veilig gedrag tegenover kinderen en om dat eigenlijk naar het beste vermogen te kunnen doen. Maar het is zeker niet de bedoeling om buitenlandse medewerkers of internationale medewerkers die dat niet kunnen voorleggen omdat het niet bestaat in hun land, ook dan structureel te gaan uitsluiten van ja, sorry, dan kunnen wij u niet te werk stellen in deze functies. De eerste voorwaarde die wordt aangehaald is dat het over een nieuwe medewerker moet gaan. Daar zitten 2 elementen aan. Het eerste, het is een nieuwe persoon. Daaronder verstaan we een paar situaties. In de eerste plaats alle medewerkers die voor de eerste keer nieuw worden aangesteld binnen de organisatie, maar ook tijdelijke medewerkers die opnieuw worden aangesteld, omdat er eigenlijk in dat geval een vernieuwing van het contract plaatsvindt. Dat kan gebeuren dat tijdelijke medewerkers zijn die naar een vast contract overgaan, maar ook bijvoorbeeld jobstudenten die met weekcontracten of maandcontracten worden aangesteld. In principe zou dan elke keer bij de contractvernieuwing opnieuw het uittreksel moeten voorleggen. Nu, omdat dat in de realiteit echt niet haalbaar is, zeker bij week- of maandcontracten, om dat telkens opnieuw te doen en ook gewoon niet gewenst, zeg je wel van oké, als de laatste controle minder dan een jaar geleden is, moet het op dat moment nog niet voorliggen. Is het meer dan een jaar geleden, dan wordt bij de contractvernieuwing opnieuw gevraagd naar het uittreksel. Wat we ook zien als nieuwe medewerkers zijn personen die binnen de organisatie van functie zijn veranderd. Als die nieuwe functie valt onder opvoeding, begeleiding, animatie van minderjarigen, dat is dan eigenlijk ook een contractverandering en dan zal er op dat moment ook het uittreksel moeten voorliggen.
Het tweede element, het medewerkergedeelte, kom ik zo dadelijk bij de laatste voorwaarden nog verder op terug. Maar wat gewoon al belangrijk is om gedachten daarover te houden, is dat er wel effectief een verschil bestaat tussen medewerkers, vrijwilligers, leden en deelnemers. En dat niet iedereen onder de controleverplichting valt. Zoals ook bij de organisaties het geval was, is er ook wel een voorwaarde naar de specifieke functie die de persoon zal uitvoeren. Dus dit geldt voor medewerkers die activiteiten, taken gaan opnemen, die echt wel gaan over begeleiding, over animatie, over hulpverlening aan kinderen en jongeren. Het kan zijn dat die taken sowieso al in het kerntakenpakket en eigenlijk het kernaanbod van de organisatie zitten. Maar ook in die gevallen is het niet per se nodig om dat voor alle medewerkers op te vragen. Het is daar wel echt belangrijk om te zien van oké, de medewerkers die wij hier te werk stellen, komen die ook effectief, nemen die ook effectief begeleidingstaken naar minderjarigen op? Of zijn dat eerder administratieve functies, onthaalfuncties, leidinggevende functies, bestuurfuncties, die eigenlijk niet in aanraking komen met minderjarigen binnen hun functieinhoud? In die gevallen is er geen controleverplichting, die zou eventueel wel terugkomen. Stel dat deze personen van job veranderen binnen de organisatie en dan wel ineens begeleidings- of animatietaken zouden opnemen. Daarnaast gaan er ook heel wat organisaties zijn die niet als hoofdactiviteit animatie of begeleiding hebben, maar wel bepaalde medewerkers die zich daarvoor inzetten. En in die gevallen wordt uiteraard alleen het uittreksel opgevraagd voor die medewerkers. Hier opnieuw iets wat ik daarvoor al aanhaalde, van, zie daar ook goed van dat het echt het doelpubliek dat jullie servicen echt wel structureel minderjarigen zijn, als er eigenlijk vooral meerderjarigen zijn en er zit soms is toevallig een minderjarige bij, ja, dan is het niet nodig om voor dat geval ineens strafrechtelijke gegevens te gaan opvragen. In die functie is het ook belangrijk dat de medewerker in kwestie op structurele basis en rechtstreeks in contact komt met minderjarigen. Dat betekent dat dus op structurele basis dat het over een regelmatig contact gaat, dat er een zekere frequentie in zit. Dat kan zijn in de vorm van een bibliotheek waar dat een bibliotheekmedewerker elke week 1 uurtje voorleest aan een groep kinderen of jongeren. Omdat dat echt met een heel duidelijke frequentie is, wordt dat gezien als een structurele tewerkstelling op dat vlak. Dat kan ook zijn een halve dag per week, maar ook heel korte aanstellingen. Ik weet zelf van vroeger, ik werd tijdens de zomer en de schoolkampen, vond ik vaak in het Museum voor Natuurwetenschappen hier in Brussel, waren er ook animatiekampen waar ik vaak aan deelnam. Stel dat die medewerker dat die alleen voor die week binnen jullie organisatie zou werken en alleen daarvoor, er is nog altijd een structurele tewerkstelling. Maakt niet uit dat dat maar voor een week is en ook daarvoor moet dan het uittreksel worden opgevraagd. Wat daar ook bij komt, is dat het contact met de minderjarigen ook rechtstreeks moet zijn. Enerzijds betekent dat wel ook online hulpverlening, ook online begeleiding hoort daar ook bij, want dat is ook een rechtstreekse vorm van contact. Maar daar moet ook altijd wel worden gekeken, oké, dat structurele, dat rechtstreekse, is dat ook in functie van effectief de begeleiding of de animatie van minderjarigen? Want onthaalmedewerkers die komen op een heel regelmatige basis en heel rechtstreeks in contact met scholengroepen, met gezinnen, met jongeren, met kinderen, maar die nemen geen begeleidingstaken op, dus die moeten niet gecontroleerd worden binnen dit decreet. Een toneelvoorstelling aan de andere kant, waar acteurs wel animatie opnemen, moet ook niet gecontroleerd worden, omdat die niet in rechtstreeks contact met hun publiek treden. Dus het is wel altijd belangrijk om die drie even naar elkaar te leggen. Gaat het effectief over begeleiding of animatie? Gebeurt het met een vaste frequentie en is er rechtstreeks contact? Een beetje een voor de hand liggende is dat de medewerker in kwestie moet meerderjarig zijn. Voor minderjarige medewerkers vragen we het niet op. Een nuance die daarin te maken is, is die moet meerderjarig zijn op het moment dat die wordt aangesteld. Als jullie met een 17-jarige medewerker, bijvoorbeeld een stagiair of een jobstudent zitten, die doorheen het jaar dat die bij jullie werkt 18 zal worden, maar nog niet op het moment van aanstelling, moet die op dat moment ook nog niet het uittreksel voorleggen. Wat wel kan gebeuren is dat dat contract vernieuwt of dat die van functie verandert doorheen dat jaar. Als die dan 18 is, dan moet die op dat moment het wel voorleggen.
Iets wat ik ook onder deze noemer even wil aanhalen, is dat we wat vragen kregen over wat we moeten doen voor begeleiders van verlengd minderjarigen. Daar heb ik even uitgezocht, dat statuut bestaat eigenlijk sinds 2013 niet meer. Die groep mensen valt onder een nieuw algemeen beschermingsstatuut en wordt dus ook niet meer gezien als verlengd minderjarig, maar meerderjarig. Wat in de praktijk betekent dat animatoren voor deze groep, begeleiders voor deze groep, hulpverleners voor deze groep, dus ook niet onder de controleverplichting van dit decreet vallen. Als dat een verschil zou kunnen maken voor jullie organisaties en het aanbod dat jullie doen. De laatste, oeh, was dat snel. De laatste haakt eigenlijk wat terug op het idee van dat het voor nieuwe medewerkers is, waar er wel wat discussie kan ontstaan over, ja oké, maar wat is nu precies een medewerker? Er vallen heel veel dingen onder. Ten eerste zien we daar eigenlijk alle werknemers die ook door middel van een overeenkomst zijn te werk gesteld. Dus dat kan gaan over vaste of tijdelijke medewerkers, interim werkkrachten, waar er echt wel sprake is van een arbeidsovereenkomst. Ook binnen onze sectoren wel belangrijk om mee te nemen, ook de medewerkers die via het artikel 17, wat dat vroeger de 25-dagen-regel was, zijn te werk gesteld. Stagiairs die met een stageovereenkomst bij jullie werken, maar ook jobstudenten. En ook wel belangrijk voor deze sector, alle zelfstandigen, alle freelancers vallen daarmee onder. Dus als die ook aan de voorgaande vier voorwaarden voldoen, moeten die ook gecontroleerd worden door jullie zelf. Wie wordt er ook als een medewerker gezien? Dat zijn statutaire ambtenaren. Dat is zeker voor het onderwijs en het kunstonderwijs dat hieronder zit wel een belangrijke om mee te nemen. En ook een heel groot deel van de vrijwilligers. Daar kan er zeker discussie over voor staan. Probeer daar de richtlijn te hanteren dat als het over een formele aanstelling gaat, als er een vrijwilligersovereenkomst is met een heel afgebakend takenpakket, dan vallen ze mee onder de controleverplichting. Er zijn natuurlijk ook wel heel wat functies of statuten die er niet echt onder vallen. Het gaat dan eerder over juryleden bijvoorbeeld. Als jullie een leesclub hebben, ja, de mensen die daaraan deelnemen, dat zijn leden. Ouders die soms bij optredens achter de schermen snel even inspringen om kinderen te helpen zich om te kleden. Dat zijn eigenlijk allemaal geen medewerkers en die moeten ook niet gecontroleerd worden. Stel nu dat jullie wel met een vaste groep ouders zouden werken voor dat voorbeeld van het optreden, die bij elk optreden dat doen, dan moet er misschien toch eens gekeken worden van ja, beschouwen we die dan toch eigenlijk niet binnen die functie als vrijwilligers, als medewerkers en moeten we dan toch geen controle doorvoeren. Waar ook geen controleverplichting voor geldt, is wat we de eenmalige of de niet-structurele dienstovereenkomsten noemen. Wat valt daaronder? Dat zijn onder andere in december personen die voor een dag of voor een woordendag Sinterklaas komen spelen. Als jullie een clown inhuren bij bijvoorbeeld een evenement of een feestje en dat gaat maar over 1 of 2 dagen. Dat zijn niet-structurele evenementen waar dat die op aanwezig zijn, dus dan moeten jullie vanuit de organisatie ook geen controleverplichting daarover doen. Het kan wel dat die personen, als die voor een andere werkgever werken en van daaruit constant dit soort opdrachten moeten doen, dat die werkgever gaat moeten controleren dat ze wel in orde zijn, maar voor jullie eigenlijk niet. Dat zijn dus de 5 voorwaarden. Zoals ik in het begin al zei, is het belangrijk dat de medewerker in kwestie aan alle 5 voldoet. Stel dat er 1 van uitvalt, stel dat die minderjarig is, stel dat die niet instaat voor de begeleiding van minderjarigen, of stel dat die niet in rechtstreeks contact komt, ja, dan valt die ook niet onder de controleverplichting. Enkele voorbeelden daarvan zijn degene waarvoor het wel moet, de vormingsmedewerkers, zolang dat die effectief ook vormgeven en niet de administratie achter de schermen enkel doen, workshop- of trajectbegeleiders, stagebegeleiders, voorlezers in bibliotheken, animatoren op circuskampen, op museumkampen, leerkrachten, ook interim leerkrachten die voor korte periodes invallen. Voor die functies in bijna alle gevallen wel. Wie valt er niet onder? Dat zijn eerder administratieve en onthaalsmedewerkers, leidinggevende functies, onderzoeksmedewerkers, keukenpersoneel. Ook zaalwachters of zaalmedewerkers die personen naar hun plaats zouden verwijzen en dus eigenlijk ook wel in rechtstreeks contact komen met die personen, die nemen geen begeleidingstaken op, dus die vallen niet mee onder de verplichting die hier geldt.
Het laatste deeltje van dit facet is ook nog de vraag van ja, oké, allemaal goed en wel, maar moeten wij die controle uitvoeren? Is dat een andere instantie? Wat zijn de onderlinge afspraken daarin? En daarbij is het zo dat in de meeste gevallen zullen jullie als organisatie zelf de controle moeten doen. Dat is zeker het geval bij medewerkers die jullie rechtstreeks te werk stellen, via een arbeidsovereenkomst, als jobstudent, via een stageovereenkomst, maar dus ook die groep zelfstandige freelancers die ook bij jullie werken. Daar moeten jullie de controle zelf voor doen. In sommige andere gevallen kan het zijn dat jullie niet per se de controle moeten doen, maar gewoon bevestiging moeten krijgen van oké, die is gebeurd. Dat gaat eigenlijk over medewerkers die via andere organisaties zijn te werk gesteld en die jullie inhuren of die bij jullie een opdracht komen uitvoeren. Dat kan via een interimkantoor. Dat kan ook zijn, ik denk dat er op voorhand een vraag was rond ja, voor onze kampen vragen wij soms begeleiders van andere organisaties, moeten wij dan de controle doen? Als die controle is gebeurd door de primaire werkgever, dan moet die gewoon puur aan jullie zeggen, kijk, we hebben die controle gedaan op die datum, het is in orde. Stel dat die zegt van nee, we hebben dat niet gecontroleerd, waar eigenlijk bij interimkantoren wel eens het geval zou kunnen zijn, dan moeten jullie inderdaad nog even het uittreksel zelf opvragen. Als we dan kijken naar de organisatie zelf, wie daarbinnen heeft eigenlijk de verantwoordelijkheid om dit te doen, dan gaat het over de eerste plaats over mensen die echt wel het nodige verantwoordelijkheidsgevoel hebben, die daar discreet mee kunnen omgaan en die vanuit hun functie ook wel die eigenschappen mee hebben. Het kan een personeelsverantwoordelijke zijn, een vertrouwenspersoon, een leidinggevende of een bestuurslid. Maar het is zeker niet de bedoeling dat eigenlijk iedereen binnen de organisatie dit gaat doen. Er echt wel de afweging wordt gemaakt van oké, wie kan vanuit de functie ook de nodige integriteit voorleggen om met soms heel delicate, heel gevoelige gegevens op een correcte manier om te gaan. Dit was de grootste brok over echt van oké, die controleverplichting. Wat zit daar precies achter? Wat moeten we allemaal doen in het kader daarvan? Om dan nu even naar het praktische te gaan rond de opvraging en de beoordeling, heb ik ook enkele aandachtspunten even meegegeven. Bij de opvraging is het in de eerste plaats heel belangrijk dat dit alleen gebeurt wanneer jullie effectief van plan zijn om de kandidaat aan te stellen. Dus het is niet de bedoeling dat er bij sollicitaties al uittreksels worden opgevraagd, dat kandidaten dat tijdens hun eerste selectiegesprek meenemen als pas daarna de beslissing valt. Wat wel gebeurt is, jullie nemen de beslissing, oké, dit is de goede kandidaat voor ons, wij gaan die aanstellen. En op dat moment kunnen jullie opvragen van oké, binnen de functie die je gaat doen, gaat het nodig zijn om even aan te tonen dat je wel geen gevaar bent voor minderjarigen, dat je daar op een correcte manier mee kan omgaan. En de vraag om dat uittreksel op te sturen. Heel belangrijk hierin is dat die opvraging wel gebeurt voor het moment dat die persoon effectief aan de slag gaat. Omdat er soms wel, ja, het kan gebeuren dat er toch iets op dat strafregister staat, dat jullie graag willen beoordelen, dat jullie graag willen afwegen in functie van oké, is dit dan de juiste persoon voor deze job binnen onze organisatie? En van daaruit zouden we aanraden om, als het mogelijk is, wel genoeg tijd te voorzien tussen het moment dat jullie de beslissing nemen en het moment dat de persoon effectief opstart, zodat er nog ruimte is voor die beoordeling, voor eventueel een gesprek met die persoon, om ook te zien van oké, wat is daar precies gebeurd? Is dit een risico voor ons doelpubliek, ja of nee? Zoals helemaal in het begin aan bod kwam, het gaat hier over een specifiek model van het uittreksel, namelijk dat bestemd voor de contacten met minderjarigen. En daarnaast zijn er ook enkele situaties waar het niet nodig is om het uittreksel op te vragen. Dat zijn dingen die doorheen mijn verhaal al wel aan bod zijn gekomen, maar die ik graag hier nog eens even verzamel. Dus in de eerste plaats, als de laatste controle minder dan een jaar geleden is binnen jullie organisatie, is het niet nodig om dat opnieuw op te vragen. Dit is voor medewerkers waar het contract van verlengd wordt, die heraangesteld worden of die een periode niet bij jullie hebben gewerkt. Laat ik zeggen, die enkel in de paasvakantie of de zomervakantie bij jullie werken en dus eigenlijk in de zomer opnieuw beginnen. Als daar de vorige check van in orde was, ja, dan moet dit in de zomer niet opnieuw worden opgevraagd. Dat is ook het geval voor wanneer jullie eigenlijk een overeenkomst hebben met een rechtspersoon, zoals bijvoorbeeld een VZW, en eigenlijk vanuit die VZW iemand tijdelijk aanstellen. Als die rechtspersoon bevestigt van oké, we hebben de controle gedaan, het is oké, dan mag je dat gewoon schriftelijk bevestigen naar jullie en moet jullie niet nog eens apart
het vetreksel opvragen en ook het voorbeeld van de juiste niet-structurele dienstenovereenkomsten, waar ik het er juist had over bijvoorbeeld de Sinterklaas of een clown. Het kan daar ook gaan over als jullie een theatergezelschap zijn en graag een acteerworkshop organiseren die maar één keer doorgaat en dat kan voor 1 of 2 dagen zijn. Dat wordt gezien als een dienstenovereenkomst op niet-structurele basis. Er is dus geen controleverplichting voor het theatergezelschap zelf. Mogelijk wel voor de organisatie die eigenlijk mensen te werk stelt om die workshops te gaan geven. Nu, dat moet ook wel gezien worden van als dit gaat over een eenmalige acteerworkshop, dan is dat oké. Als jullie wel van plan zijn om maandelijks dit soort workshops te organiseren met die persoon, of een overeenkomst afsluiten voor een lange periode, zelfs 2 jaar, op dat moment wordt het wel als structureel gezien en valt die dus ook onder de controleverplichting die jullie misschien zelf gaan moeten uitvoeren. Dit zijn eigenlijk de verplichtingen die in decreet zijn opgenomen. Daarnaast zijn er ook enkele mogelijkheden om strafrechtelijke gegevens op te vragen. Voor het uitreksel wil dit zeggen, we hebben tot nu toe altijd heel erg benadrukt van doe dit alleen voor nieuwe medewerkers, het geldt alleen voor hen. Stel dat er toch heel gegronde vermoedens zijn, dat er heel gegronde indicatie is dat een medewerker voor de minderjarige waar hij mee werkt een probleem zou kunnen zijn, dan kan het in die gevallen uitzonderlijk wel mogelijk zijn dat jullie toch vragen om het uitrekselstrafregister voor te leggen. Onder gegronde vermoedens verstaan we eigenlijk alles waar voldoende bewijsmateriaal voor is. Stel dat er ineens berichten in de media verschijnen over veroordelingen van, laat ik zeggen, 2 jaar geleden en de persoon waar het over gaat werkt al 5 jaar bij jullie, dan gaat hij normaal gezien het uitreksel nog niet hebben moeten voorleggen. Maar kan je gebaseerd erop wel zeggen van, oké, we willen toch even zien van, is dit nog wel de juiste persoon op de juiste plaats? Waarom je daar heel voorzichtig mee moet omgaan, is omdat er wel wat momenten zijn waarop dit decreet in conflict kan treden met de privacywetgeving. Daarom is het heel belangrijk dat je het alleen maar opvraagt, echt met als doel, om minderjarigen te beschermen. Niet omdat je wilt weten of dat iemand ooit een diefstal heeft gepleegd of ooit heeft gefraudeerd. Daar is het absoluut niet de bedoeling voor. En ook wanneer je van plan bent om die persoon effectief aan te stellen of heraan te stellen. We raden daarnaast ook aan om transparant hierover te zijn, over het feit dat jullie dit opvragen, dat jullie dit moeten opvragen vanuit het vooropgestelde decreet. Maar ook om transparant te zijn over, oké, hoe wordt met die gegevens omgegaan? Wat wordt er precies opgevraagd? Wat wordt er bijgehouden? Waar kan de persoon zich aan verwachten? En om eigenlijk die uitleg op te nemen in jullie privacyverklaring en ook het integriteitsbeleid dat jullie als organisatie uitschrijven. De reden om dat te doen is omdat er ook, het is niet de bedoeling dat jullie echt de uitreksels zelf bijhouden, dat jullie notities daarover bijhouden, dat jullie communicatie over de inhoud daarover bijhouden, maar dat jullie puur registreren, oké, we hebben het gezien, het is in orde voor ons, we kunnen deze persoon aanstellen. En om dan in het dossier van die medewerker een notitie te nemen van het is gecheckt en best ook de datum waarop. Omdat zeker in functie van heraanstellingen of personen die binnen hetzelfde jaar nog opnieuw zouden beginnen, ook te zien van is het nodig om het opnieuw op te vragen. Maar zoals ik er juist zei, echt geen uitreksel zelf, ook geen mails daarover, geen notities daarover. Die moeten allemaal vernietigd worden op het moment dat jullie beslissen om de persoon wel in de organisatie aan te stellen. Zoals ik er juist al even aanhaalde, is het ook niet de bedoeling om nu ineens voor huidige medewerkers alle uitreksels te gaan opvragen, ook al komen zij wel in aanmerking voor de andere voorwaarden, omdat er daar echt wel een conflict met de GDPR-regels kan optreden. In principe is er een achterpoortje waar je zou kunnen zeggen van oké, als we uitdrukkelijk schriftelijke toestemming hebben van de persoon om het te mogen doen, mogen we het wel opvragen, mogen we het wel inzien. Maar weet daarbij dat de GDPR-regels ook toestemming echt definieert als vrije toestemming. En dat is iets, wanneer je in een machtsverhouding zit, bijvoorbeeld een werknemer tegenover een werkgever, kan je niet spreken van vrije toestemming. Want daar ligt wel wat druk en daar ligt wel wat dwang op. Dus vraag het niet op voor huidige medewerkers, alleen als er dus echt die gegronde indicatie is dat er toch iets is gebeurd, dat het een gevaar begint te worden voor de minderjarigen, voor de jongeren en kinderen waar jullie mee samenwerken. In dezelfde lijn zijn er ook wel wat overwegingen naar informatieveiligheid.
In de eerste plaats is er een vraag van oké, hoe mogen wij dat uittreksel ontvangen? Het is perfect oké als de persoon in kwestie eigenlijk gewoon het jullie op papier stond en zegt, voilà, hier is het en jullie hebben het gezien. Dan kun je ook registreren van oké, hebben we gezien, is in orde. In sommige gevallen zal het misschien niet mogelijk zijn of nog wel veel moeite dat die persoon nog eens apart afkomt om het fysiek te tonen. En mag die het ook digitaal aan jullie bezorgen? En daar zouden we aanraden om echt wel te zien naar veilige toepassingen die deze gegevens ook niet opslaan of op een manier bewaren. Zoals bijvoorbeeld Resorit dat we hier aanhalen. Ook daarbij is het wel belangrijk om te zien van dat echt niet iedereen binnen de organisatie toegang heeft tot die gegevens. Dat is absoluut niet de bedoeling. Het is niet de bedoeling als iemand nieuw bij jullie start, dat iedereen ineens weet van oké, die heeft een blanco strafblad of daar staat toch iets in of die heeft dat in het verleden gedaan. Maar echt wel even de denkoefening te maken van welke personen vertrouwen om op een correcte manier hiermee om te gaan en met de nodige maturiteit en verantwoordelijkheid ook de beoordeling en de opvraging te doen. Dat zijn opnieuw de functies die ik ook hiervoor aanhaalde. En hou ook een overzicht van die functies bij, zodat als dit wordt gevraagd, dat jullie dit ook kunnen aanleveren. Dat is wel een belangrijke. Het laatste stukje in het proces zelf is de beoordeling. Dat kan soms wat onzekerheid en wel wat druk oproepen, omdat er toch wel een zekere verantwoordelijkheid aan is gekoppeld. Maar concreet ga je daar drie scenario's tegenkomen. Dus ofwel kan de kandidaat een blanco strafregister voorleggen. Dat is het ideale geval, want dan kunnen jullie die rechtstreeks aanstellen en moeten die voor de rest hier geen rekening mee houden. Oftewel, in het tweede geval gaat hij wel feiten op zijn strafblad hebben, maar hebben die feiten zelf geen relatie tot kindermisbruik of zedenfeiten tegenover minderjarigen. In dat geval gaan jullie als organisatie wel een beoordeling moeten doen van oké, wat staat hier precies op en kunnen wij met wat we hier weten naar goed geweten deze persoon ook een deel van onze organisatie maken. Het derde geval is opnieuw een heel duidelijk geval. Daar gaat dan op het strafblad wel staan van oké, nee, die is veroordeeld voor kindermisbruik. Die heeft zedenfeiten tegenover minderjarigen gepleegd. Dan gaan jullie ook kunnen zien omdat er echt wel de vermelding staat van ontzetting van het recht om een activiteit met minderjarigen te verrichten. En dat zal dan één of meerdere van de activiteiten die hieronder staan zijn. In dat geval hebben jullie geen beoordelingsmarge, want deze persoon mag gewoon niet aangesteld worden, omdat dit gewoon het beste bewijs is dat die geen correct, goed, veilig, zedelijk gedrag tegenover minderjarigen kan bewijzen. Het is vooral het tweede geval waar volgens mij de meeste vragen over gaan komen, want ja, die beoordelingsmarge, dat gaat altijd geval per geval moeten bekeken worden. En daarop hebben we wel wat richtlijnen geformuleerd van oké, dit zijn dingen om rekening mee te houden die kunnen helpen van in welke mate is het een risico, ja of nee. Het eerste zijn de contextuele gegevens. Bekijk de aard van de feiten. Waar gaat het over? Gaat dit over een verkeersovertreding? Gaat het over een diefstal? Gaat het effectief over zedenfeiten? En wat hiervan is risicogedrag voor ons en wat niet? Kijk ook naar hoe is het gedrag van die persoon veranderd sinds er die feiten zijn gebeurd? Zijn er daarnaast nog recente feiten bijgekomen? Of was dit echt een jeugdfout en heeft die echt wel het leven rechtgezet daarna? En ook maak altijd de link met oké, die dingen die hierop staan, wat wil dit zeggen voor de specifieke functie die hiervoor ligt? Sommige dingen kunnen, ondanks een veroordeling, misschien ook wel een troef zijn. Zoals bijvoorbeeld, stel dat iemand ooit veroordeeld is geweest voor drugs te verkopen aan minderjarigen, maar jullie zijn net op zoek naar een ervaringsdeskundige. In dat verband, die ook echt met jongeren daarmee aan de slag gaat. En ook voor de rest, lijkt dat jullie een volledig oké persoon die je kunt vertrouwen. Ja, dan is deze veroordeling niet per se een reden om te zeggen, sorry, we kunnen u niet aanstellen. Maar misschien, om het licht te zeggen, eerder bijna een troef. Naast die contextuele gegevens is het ook belangrijk om te zien van hoe lang is het geleden dat deze feiten zijn gebeurd. Gaat het daarbij over jeugdfouten? Gaat het over iets heel recents? Gaat het iets over dat herhaaldelijk is gebeurd? Maar zie daar ook wel altijd van oké, het is niet alleen omdat iets lang geleden is gebeurd dat het geen probleem is. Iemand die op zijn 19e of 20e wel veroordeeld is geweest voor verkrachting van een minderjarige, dat kan nog altijd nu ook een probleem zijn, ook al is die persoon ondertussen 50. Dus hou daar ook wel altijd goed rekening mee dat het niet een
of verhaal is. En dat is ook het laatste punt waar ik hier vermeld, dat wie waren de slachtoffers van de feiten? Ging dat echt over minderjarigen? En hoe verhoudt zich dat tot eigenlijk het doelpubliek dat jullie vanuit de organisatie beogen? Nu, dat is allemaal nogal makkelijk gezegd, van hou hier allemaal rekening mee. Maar het uittreksel zelf is eigenlijk heel summier in de informatie dat hij meegeeft. En van daaruit stippen we toch wel het belang aan om ook echt een gesprek met die persoon te hebben. Om te horen van ja, kan je dit wat kaderen, kan je er wat meer uitleg over geven. Maar ook voor jullie zelf wat te checken van oké, hoe is die houding daar tegenover? Gaat hij heel hard in de verdediging, is dat een defensief persoon? Gaat hij toch nog proberen zijn gelijk te behalen? Of gaat hij daar op een mature, rustige manier mee om? Want dat zijn ook wel dingen die voor jullie een goede indicator zijn om het risico in te schatten. Wat we wel zoveel mogelijk willen aanmoedigen, is om daar vanuit de organisatie zelf wel met een blik naartoe te gaan dat mensen fouten kunnen maken. Dat niet per se wil zeggen dat die op andere vlakken onbekwaam zijn of niet in aanmerking komen. En dat ook mensen die ooit fouten in hun leven hebben gemaakt wel kansen verdienen om daar recht te trekken, om gereïntegreerd te worden. Uiteraard wel altijd in context van wat dat de effectieve fouten waren. Ook daar zijn wel gradaties in. Ook voor de beoordeling geldt uiteraard, jullie mogen hier zeker notities over nemen tijdens het proces zelf, ook om achteraf nog na te bespreken. Maar zie wanneer jullie hebben beslist om deze persoon wel of niet aan te stellen, dat die notities ook vernietigd worden en niet terug te vinden zijn. En dat er dus ook niet onbewust informatie hierover gedeeld kan worden, intern, extern, eigenlijk gewoon met mensen die geen zaken hiermee hebben. De vraag die hier ook nog eens bij komt, is van oké, wie is er verantwoordelijk voor die beoordeling? Over het algemeen zullen het dezelfde mensen zijn die ook voor de opvraging instaan. Dus opnieuw mensen met een groot verantwoordelijkheidsgevoel, die daar discreet, die daar integer mee kunnen omgaan. Het kan een stevige verantwoordelijkheid zijn als je de enige persoon bent in de organisatie die dat moet doen. En vandaar dat wil ik ook meegeven, er zijn geen vaste regels over, het mag maar één persoon zijn, het moet die persoon zijn die het doet. En jullie mogen wel beslissen vanuit de organisatie om daar een kleine beoordelingscommissie, als het ware, voor op te richten. Maar zie opnieuw dat dat een beperkte groep is en dat ook dat de mensen die daarin zitten wel echt de nodige maturiteit, de nodige vertrouwelijkheid kunnen voorleggen. Want opnieuw, geen enkel onderdeel van die strafrechtelijke informatie mag intern of extern gedeeld worden buiten echt het proces van beoordeling, buiten het proces van opvraging. Want dat zijn dingen die zo dadelijk bij de aansprakelijkheid ook nog wel zullen terugkomen. Daar kunnen echt wel gevolgen aan gekoppeld worden. Een paar van de vragen die wij op voorhand hebben gekregen vroegen ook van oké, een strafblad kan een indicatie zijn dat een persoon eventueel een risico is. Maar het volstaat niet altijd. We denken dan aan, soms duurt het lang voor een veroordeling gebeurt, komt dat niet op het strafblad. Soms is er te weinig bewijsmateriaal. Soms zijn er wel daders, wat veel gebeurt, zeker op het vlak van kindermisbruik, dat niet wordt aangegeven, die niet worden gevat. Dus het is inderdaad, het uittreksel strafregister is niet de enige indicatie dat iemand effectief geen risico is voor minderjarigen. En de vraag hier staan van, zijn er nog andere dingen die wij kunnen doen om toch wat meer zekerheid te hebben? De eerste optie die jullie hebben, die al een paar keer is teruggekomen, is effectief die controle gebaseerd op gegronde indicatie. Maar zie daarbij, ga er heel voorzichtig mee om. Zie dat er genoeg bewijzen zijn. Doe het echt alleen in heel uitzonderlijke gevallen. Een tweede mogelijkheid is, stel dat er dat je een blanco strafblad te zien krijgen, maar dat jullie desondanks toch vrezen van deze persoon, is die eventueel een risico hiervoor, dan hebben jullie de optie in heel uitzonderlijke gevallen om eigenlijk via de referentiepersoon van de sector na te gaan of die persoon op dit moment onderdeel is van een bepaalde vervolging, een bepaald opsporingsonderzoek, waar eigenlijk nog geen informatie van op het strafblad staat. Die kan dat bij het Openbaar Ministerie opvragen en dan aan jullie puur aangeven, die is onderdeel van een opsporingsonderzoek of vervolging zonder echte inhoud daarvan te delen. En dan kunnen jullie dat wel meenemen in de beslissing van oké, is dit toch een persoon die wij gaan te werk stellen? Maar in beide gevallen, wil ik nog eens benadrukken, het zijn in eerste geval zeker geen verplichting.
zijn heel uitzonderlijke gevallen. Het zijn opties die jullie hebben, maar ga er heel voorzichtig mee om. Doe het enkel in functie van de bescherming van minderjarigen. Niet uit nieuwsgierigheid of bijna een overcompensatie naar we moeten hier volledig en correct in orde zijn en we willen alleen maar medewerkers die nooit iets mispeuterd hebben te werk stellen. En opnieuw ook hier, het blijft terugkomen, maar het is gewoon superbelangrijk. Alle communicatie erover, alle informatie die is opgeschreven, die is bewaard, vernietig die ook wanneer jullie hebben besloten van oké, we gaan deze persoon wel of niet in deze organisatie aanstellen. Twee aandachtspunten die ik nog wil aanhalen, voordat we naar jullie vragen gaan kunnen overgaan, is in de eerste plaats, welke aansprakelijkheid hebben jullie als organisatie binnen dit decreet? Ik denk dat daar soms wel wat bezorgdheden over zijn. Het goede nieuws is, jullie kunnen nooit aansprakelijk gesteld worden voor de effectieve feiten die een medewerker heeft gepleegd. Die aansprakelijkheid zit volledig op die persoon zelf en daar hebben jullie als organisatie geen verantwoordelijkheid in. Wat wel is, is dat het decreet jullie wel een burgerrechtelijke aansprakelijkheid oplegt voor de controleverplichting. En we spreken in dit geval van een resultaatsverbintenis. Wat wil zeggen dat jullie als organisaties die werkzaam zijn binnen de begeleiding van minderjarigen, die personen te werk stellen die die functies opnemen, gaan hierbij ook wel verbinden jullie ertoe dat jullie die uitreksels zullen opvragen en dat jullie die naar goed vermogen zullen controleren. Daarnaast hebben jullie ook een decretale verplichting om in dat proces op een veilige, een vertrouwelijke, een discrete en een zorgvuldige manier om te gaan. Zowel bij eigenlijk de beoordeling van de inhoud van de uitreksel als de informatie die daarover wordt gedeeld. In dat geval bespreken we van een inspanningsverbintenis. Dus jullie gaan zo goed mogelijk jullie best doen om dit te doen op de manieren die zijn voorgeschreven. Concreet wil dit zeggen van ga niet ongegrond uitreksels opvragen, gewoon om het van iedereen te willen weten of omdat je denkt dat dat de manier is om je in te dekken. Want dan kunnen jullie wel, als er een klacht komt, aansprakelijk zijn voor schade van welke aard ook in een schadevergoeding moeten betalen. En hetzelfde van strafrechtelijke gegevens, deel die niet intern of extern, want opnieuw, dan kunnen jullie wel aansprakelijk zijn voor schade. Een tweede aandachtspunt is privacy. Er is exact dezelfde slide die ik hiervoor ben overlopen, dus ik ga dat niet opnieuw doen. Ik wil gewoon nog eens even met alle informatie die ik heb meegegeven aanstippen van dat integriteitsbeleid, die privacyverklaring. Gebruik dat als een plaats om heel duidelijk te zeggen van oké, dit is wat we doen, dit is de reden waarom dat we het doen, dit is wat we met die gegevens doen, we houden ze niet bij, we leggen geen dossiers aan waar dat je veroordelingen in staan, zodat medewerkers ook wel weten van oké, dit is wat je kan verwachten en zich op hun beurt ook veilig binnen jullie organisatie voelen. Voordat ik dan nog naar de vragen opga, dit is een verzameling van ondersteuningsinformatiebronnen die jullie nog kunnen helpen, zowel richtlijnen naar beoordeling toe, naar de opvraging toe, wat zijn de regels voor elke sector. Zoals jullie zien hebben cultuur, jeugd en sport alle drie hun sectoraal draaiboek. Daar zit heel veel overlap in, maar ook echt wel nuances voor de sector zelf. Je kunt die individueel terugvinden, maar ze zijn ook alle drie verzameld op de website van het Steunpunt voor Vrijwilligers, waar ook sowieso deze pagina hierboven is een heel handige naar richtlijnen en ondersteuning over het algemeen. Dus ik zou zeggen, bekijk die zeker goed. Binnen het jeugdwerk heeft de ambassade ook een flowchart opgesteld om heel stapsgewijs eigenlijk te tonen van oké, vallen wij onder dit decreet? Wie wel, wie niet, voor welke medewerkers wel, voor welke niet en waar moeten we rekening mee houden. De Vlaamse Sportfederatie heeft ook hun eigen vraag- en antwoordpagina hierover geschreven. En ik zou zeker voor de personen die er van het sport mee aan tafel zitten aanraden om daar ook eens naar te kijken als het gaat over welke functies gaat het wel. Vallen redders hieronder, vallen ouders die helpen hieronder. Omdat die echt heel duidelijk, heel concreet uitschrijven van oké, er is geen exhaustieve lijst, maar wel al een beginnerslijst om mee aan de slag te gaan. Zoals ik helemaal in het begin zei, deze sessie wordt opgenomen. Die opname wordt met jullie gedeeld. We gaan de vragen van deze sessie en die voor volgende week donderdag allemaal verzamelen. En ook in een vak verwerken die dat we breed gaan opstellen samen met de opnames, zodat jullie ook dat als referentiemateriaal kunnen gebruiken.
Stel dat er toch in alles wat we hier aanbieden en hebben verteld dingen zijn die voor jullie onduidelijk zijn, iets dat je toch nog graag wilt aftoetsen, dan mogen jullie dat altijd naar mij op mail zetten. En dan check ik ook het nodige binnen, ook de juridische kaders die hier van toepassing zijn en bezorg ik jullie dat antwoord ook nog. Oké, dit was het voor mij, alleen voorlopig. Mijn collega Nikias heeft ondertussen wat de vragen in het oog gehouden, dus ik zal al eens zien. Misschien handig dat ik voor dit deel de presentatie wel afzet, zodat jullie niet heel tijd naar een scherm moeten kijken. En dat ik eens door de vragen ga. Oké, de eerste vraag is, als vrijwilligers kinderen dagelijks of meerdere keren per week laten oversteken aan of rond de schoolpoort, is dit dan structureel? Vind ik meteen een heftige vraag. Ik denk dat dit een grensgeval is en niet meteen onder effectieve begeleiding van kinderen valt. Het is uiteraard wel in dit geval misschien zelfs structureel contact en ook rechtstreeks. Maar ik zie er niet meteen een intensieve begeleidingsfunctie in. Ik weet niet, Nikias, of dat jij dat misschien anders ziet? Ja, dankjewel. Ik vind het ook een randgeval, hè. Ik denk dat iets is dat we misschien specifiek eens moeten aftoetsen bij justitie en handhaving. Ik denk sowieso heel veel zal afhangen van de context, hè. Het is natuurlijk wel een soort letterlijke begeleiding van minderjarigen in dat opzicht. Maar ik denk dat ook veel zal afhangen van op welke manier zijn zij aangesteld, hè. Zijn dat elke... Sorry. Is dat elke dag dezelfde persoon die dat doet, die dat effectief echt op een zekere formele manier door de school bijvoorbeeld is aangesteld, dan zou ik eerder neigen naar dat het er wel onder valt. Maar het is misschien wel een randgeval dat de moeite waard is om eens voor te leggen aan justitie en handhaving voor meer input. Nee, ik zal al even de... Ja, oké. Ik zal naar de volgende vraag gaan. En zoals Nikias al zei, alles dat we hier nog niet concreet genoeg kunnen beantwoorden, zitten wij ook af met onze collega's van Justitie en Handhaving. En verwerken ook in de vak die we openstellen. En als je graag hebt dat we rechtstreeks aan jullie het antwoord bezorgen, mag je mij de vraag ook nog altijd eens op mail zetten naar alice.vanmeert@vlaanderen.be. Ik ga even naar de vraag van Tom. Docenten die eenmalig een opleiding komen geven, moeten niet gecontroleerd worden. Klopt, dat zou eigenlijk mee onder de niet-structurele dienstovereenkomsten vallen. Maar daar is het wel te zien van over hoe eenmalig spreek je. Want bijvoorbeeld stel dat dat een fantastische opleidingssessie is en dat jullie daarna beslissen om die persoon wel op regelmatige basis te laten langskomen, dan gaat het niet meer over een niet-structurele dienstovereenkomst en moet het wel gecheckt worden. Dan Anne-Marie. Is een interim kantoor als primaire werkgever verplicht om de controle te doen of kan die verplicht worden om de controle te doen? Dit is inderdaad ook een beetje een grijze zone, omdat ik heb dit met een collega van Justitie en Handhaving op voorhand al eens afgestemd en zij zei ook van in principe zouden zij voor de medewerkers die in die functie het werk gesteld gaan worden moeten doen. Maar de kans is groot dat het niet gaat gebeuren. Dus in die gevallen zou ik echt aanraden van vraag het heel expliciet. Zeg, kijk, vanuit dit decreet moeten wij bij de voorwaarden die ons hier worden opgelegd weten of die persoon feit heeft op zijn strafblad dat echt een risico zouden vormen. Hebben jullie dit gecontroleerd? En wanneer hebben jullie dit gecontroleerd? En als zij daarop zeggen van nee, wij hebben dit niet gedaan, dan neem je als organisatie zelf rechtstreeks contact op met die persoon om alsnog de controle te doen. De volgende vraag. Is het zo dat een culturele organisatie telkens moet controleren of een externe organisatie dit gecontroleerd heeft? Dus eigenlijk moet dit altijd opgevraagd gecheckt worden. Ik denk dat er daar een onderscheid gemaakt moet worden van als jullie bijvoorbeeld een externe begeleider tijdelijk mee opnemen vanuit jullie organisatie die een rechtstreekse andere werkgever heeft, dan wel. Jullie mogen in principe
het altijd ook wel rechtstreeks doen, maar dat is misschien voor die persoon niet zo fijn om het aan meerdere personen te moeten geven. Dus ik zou wel zeggen, als jullie een overeenkomst met een andere organisatie hebben of weten, of een samenwerking daarmee en van daaruit weten van oké, we moeten dit doen om het toch wel even aan die partners te vragen. Wat hier niet onder valt, is stel dat jullie een begeleider hebben die bij jullie aan de slag gaat en dat je naar de vorige werkgever gaat sturen en gaat vragen van ja, is die persoon, heeft die bij jullie een blanco strafblad of iets waar geen risicovolle feiten op staan voorgelegd? Dat is niet de bedoeling. Dus zie daar wel goed van, hebben jullie een overeenkomst, hebben jullie een samenwerking met de organisatie waar je het gaat opvragen of niet? Want in dat laatste geval ga je het zeker zelf nog moeten doen. Dan Gudrun, wat met Muziekconservatorium Kunstacademie. Die gaan bijna allemaal gevat worden door het decreet. Ook in het geval van muziekonderwijs, zeker in formele instellingen zoals academisch conservatoria. Die gaan zelfs hiervoor al wel heel vaak bij docenten treksels hebben opgevraagd. Het decreet gaat er wel voor zorgen dat die controle volgens mij nog iets uitvoeriger gebeurt dan hij daarvoor gebeurde. Maar ik weet ook niet of je daar heel concrete bijkomende vragen bij had, Gudrun, maar daar gaat dat bijna allemaal moeten gebeuren. Toch voor degene, ik zou zeggen, zo niet de boekhouders die daar zitten of de onthaalmedewerkers, daar niet voor, maar wel voor degene die effectief lessen aan kinderen en jongeren geven. En voor mijn Liesbeth, is het nodig om model 2 op te vragen bij vrijwilligers die wekelijks, maandelijks in contact komen met kinderen, maar waarbij de ouders steeds aanwezig zijn? Bijvoorbeeld consultatiebureaus, een ouder-kindernamiddag, etc. Ja, hier heerst soms verwarring over van wat moeten we doen met een gemengde doelgroep. Van we servicen niet alleen kinderen, maar ook volwassenen. Moeten we het dan ook doen? Het belangrijkste is er regelmatig contact, rechtstreeks contact binnen een begeleidingsfunctie of een animatiefunctie met kinderen. Als dat het geval is, wat bijvoorbeeld bij vrijwilligers die wekelijks en maandelijks taken daarin op zouden nemen, dan gaat dat wel moeten gebeuren. Het enige wat hier wat we kan meespelen is in contact komen, is een vrij brede manier van het te verwoorden, maar als er echt duidelijke taken in zijn, op welke manier zij in contact komen, dan inderdaad wel. Als het eerder wat is van, er is een vrijwilliger die soms hier en daar wat bijsteekt en het kan dat die daarbij soms is, ja, in dezelfde ruimte als kinderen of jongeren is, dan misschien eerder niet. Maar zeker wel als het op wekelijkse of maandelijkse basis is, in functie van consultaties, in functies van ouder-kindernamiddagen, waar het er begeleid wordt. Ik ben heel even dingen kwijt, sorry, ik was wat te vlijtig. Wat met vrijwilligers die naast zaalwacht ook af en toe bij familie- en kinderactiviteiten een handje toesteken? Haakt een beetje in op wat ik net hiervoor zei. Vanuit hun functie van zaalwachter zouden ze het niet moeten doen. Er moet wel gekeken worden bij die familieactiviteiten, bij die kinderactiviteiten. Wat wil een handje toesteken zeggen? Zijn dat echt concrete opdrachten, activiteiten die daar gebeuren? Is dat bijvoorbeeld een picknicktafel klaarzetten, maar niet echt spelletjes met die kinderen of met die familie spelen? Daar moet echt de afweging op gemaakt worden. Ik weet ook niet voor de persoon die deze vraag heeft gesteld, als je concrete situaties hebt die je wilt aftoetsen, mag je die altijd op mail zetten en dan zullen we op elk van die concrete situaties antwoorden, oké, daarbij wel, daarbij niet. Ik heb wel onderdoor naar Jan. Mag de organisatie strenger zijn dan het decreet? Bijvoorbeeld het wel opvragen bij alle werknemers, los van het feit of zij werken met kinderen of niet. Of het wel opvragen bij vrijwilligers in het jeugdwerk. Het laatste ga ik niet 100% op kunnen antwoorden, omdat het jeugdwerk niet mijn expertise is. Maar daarvoor strenger zijn dan het decreet. Ik heb het een paar keer aangehaald. Er zijn opties. Maar wees daar heel voorzichtig mee. Ga daar heel uitzonderlijk mee om. Het is zeker niet de bedoeling dat je van iedereen binnen je organisatie gaat vragen om een uittreksel voor te leggen. Ik ga wel misschien voor de zekerheid op het vlak van jeugdwerk, omdat Nikias werkt ook voor onze collega's van jeugd en media, eens even bij hem horen of dat hij hierop kan aanvullen. Ja, dankjewel. Ik denk sowieso in het algemeen, het decreet creëert een situatie waarin dat je als werkgever of aansteller van een medewerker het recht hebt om een uittreksel te gaan controleren en zelfs de plicht hebt om dat te doen.
Nu, in alle andere gevallen vallen we eigenlijk onder de algemene regels, ook dus voor het jeugdwerk bijvoorbeeld. En daar is de algemene conclusie dat het in principe niet kan. Je kan als werkgever in principe geen strafrechtelijk verleden of strafrechtelijke gegevens gaan opvragen. Daar is één uitzondering op en dat is wanneer je als werkgever of aansteller heel expliciet kan aantonen dat het bijzonder relevant is voor de functie die ze gaan uitoefenen, dat het strafrechtelijk verleden gecontroleerd wordt. Dat wordt niet heel snel aanvaard en zeker wat deze specifieke context betreft, is het zo dat ik denk dat als ze niet onder het toepassingsgebied van het decreet vallen, dan is het wellicht ook niet zeer relevant voor de functie om het model 2 te gaan opvragen. Dus mijn eerste insteek zou zijn, nee, de organisaties zijn best niet strenger dan wat het decreet toelaat. Ook niet voor jeugd, maar ook niet in de andere organisaties. Hè. Ik zie dat Jan ook nog een tweede vraag heeft gesteld, of misschien een andere Jan. Moet het opgevraagd worden bij vrijwilligers die kinderen regelmatig omkleden, maar ze dus in feite niet begeleiden? Daar moet het, ja, echt wel gekeken worden naar hoe regelmatig is het en in welke vorm, omdat kinderen omkleden kan wel als hulpverlening worden gezien, wat wel mee onder het decreet valt. Opnieuw, Jan, als je daar heel specifieke situaties in zou hebben, nemen die ook andere taken tegenover kinderen of jongeren mee? Gaat het effectief over vrijwilligers of zijn het ouders of vrienden? Maar als het op regelmatige basis is, het is heel rechtstreeks contact. En het is inderdaad deze functie dat ze regelmatig uitvoeren, dan zou ik zeggen, ja. Nog een derde vraag. Wat als ouders vaak hun kinderen meebrengen naar activiteiten die gericht zijn naar de ouders? Moet het dan opgevraagd worden bij de vrijwilligers die de activiteiten begeleiden? Opnieuw, dit zal van geval tot geval moeten bekeken worden. Wat wilt regelmatig zeggen? In welke mate komen die vrijwilligers in contact met die kinderen? Gaat het altijd over dezelfde kinderen? Dat zijn allemaal contextuele factoren die daarin meespelen. Maar als je als organisatie zelf de beslissing neemt van oké, er is wel heel regelmatig, het gaat altijd over dezelfde mensen, die nemen even hard mee, even hard deel aan de activiteiten, dan zal het antwoord eerder ja zijn. Maar opnieuw, dit is wel een grensgeval en hangt wel af van de precieze verschijningsvorm. Anne-Marie heeft nog een vraag gesteld over wat met buitenlandse medewerkers. Corrigeer mij gerust als ik het verkeerd interpreteer, Anne-Marie, maar het zou mij lijken dat dit de vraag is van moeten wij ook voor buitenlandse medewerkers dit opvragen? En daar is het zo, jullie kunnen geen Belgisch uitreksel voorleggen, maar daar zou ik zeker aan vragen van hebben jullie binnen jullie land, binnen jullie juridisch systeem, een vergelijkbaar document, eventueel ook een uittreksel van het strafregister, een ander soort bewijs dat echt wel kan aantonen van ik vertoon geen risicovol gedrag tegenover kinderen, tegenover jongeren. Ik kan me inbeelden dat dat niet binnen elk rechtssysteem en niet in elk land zo is, maar daar kan Nikias mij misschien beter van op aanvullen. Probeer dat naar goed vermogen te doen. Het is zeker niet de bedoeling dat mensen worden uitgesloten op basis van oké, uw land kent dit niet, dus dan kunnen wij u niet aannemen. Dat is zeker niet de bedoeling van deze maatregel, maar gaat ook weer heel hard van de situatie afhangen. Maar ik zal eens even het woord aan Nikias laten, om misschien dat hij idee heeft van hoe dat in andere landen werkt. Ik moet zeggen, ik heb daar zelf niet meteen een zicht op welke landen, maar ik ga ervan uit dat de meeste Europese landen wel een gelijkaardig systeem van strafuitreksels hebben hoor. Deze regeling zelf is ook deels geïnspireerd op een systeem dat ook in Finland bestaat. Dus het bestaat zeker wel. Maar goed, ik heb geen overzicht van hoe dit in alle landen juist verloopt. Ik denk ook, Anne-Marie, iets wat we eventueel wel kunnen doen is van als jullie bijvoorbeeld medewerkers uit vaak hetzelfde paar landen of zo te werk stellen en je daarvoor wilt weten, mag je die vraag ook altijd op mail zetten. En ik kan wel eens bij Justitie en Handhaving horen of dat zij misschien een overzicht hebben van wat die equivalente bewijzen zouden zijn, zodat je dat ook weet.
Ik ga door naar de vraag van Fien. Kan je spreken van structurele tewerkstelling bij enkele jaarlijkse evenementen voor minderjarigen? Bijvoorbeeld een buitenspeeldag, een biefdag en er telkens opnieuw vrijwilligers worden ingeschakeld, maar de poelen van vrijwilligers is klein en in de praktijk zijn er vaak dezelfde vrijwilligers. Dat is inderdaad een vrij complex geval. Opnieuw, ik val misschien wel in herhaling, maar het gaat vaak inderdaad over afwegen. Van in welke mate gaat het dezelfde persoon zijn die ook met minderjarigen regelmatig in rechtstreeks contact treedt. Het zal wel afhangen van wat bedoel je precies met enkele jaarlijkse evenementen. Zijn er altijd dezelfde evenementen? Verloopt het contact daar altijd ook op dezelfde manieren? Maar ik denk dat een biepdag misschien eerder medewerkers zijn die aan tafels met boeken of bij de collectie staan en dat kinderen eerder langslopen en dat er minder één-op-één contact misschien is, terwijl dat een buitenspeeldag wat actiever is. Ik zou er binnen de organisatie zeker de afweging maken van oké, over welke vrijwilligers gaan het? Hoe zien we die contactvormen verlopen? Is het in functie van de bescherming voor de kinderen belangrijk dat wij toch wel een idee hebben van zijn die een risico, ja of nee? En ook die taken binnen de buitenspeeldag, binnen piepdag, binnen andere evenementen, zijn dat vaste taken die voor die vrijwilligers eigenlijk altijd terugkomen. Opnieuw, Fien, ook als je daar concrete voorbeelden van hebt of nog iets wilt aftoetsen, zet het zeker op mail. Ik zie hier een opmerking dat er een collega geen link zou hebben gekregen. Ik vrees dat het nu wel laat is. Zij kan wel de opname krijgen. En wij doen ook volgende week donderdag om 3 uur bijna dezelfde sessie. Ik zeg bijna omdat de vragen misschien wat anders zullen zijn. En ik ook enkele van deze vragen misschien nog wel ga opnemen voor de volgende sessie. Dus ik zou zeggen voor de collega Inge de Leger, als zij toch nog live zou willen meevolgen, je kan je nog tot en met dinsdag de 13e of misschien is het maandag de 13e inschrijven voor de volgende sessie, maar ook de opname kan ze zeker krijgen. Als ze nog concrete vragen heeft voor ons, ze mag mij altijd contacteren. De vraag zelf is het opvragen van het uittreksel van toepassing voor begeleiders van een eenmalige workshop of workshopreeks op zelfstandige of vrijwillige basis. Hier zitten een paar elementen in. Het zelfstandige of vrijwillige basis, dat valt wel mee onder de medewerkers, zeker als bij de vrijwillige basis, als dit echt de taak is dat ze moeten doen. Dus daarvoor zou het wel moeten. De factor die daarbij komt kijken is hoe eenmalig is die workshop. Als het effectief over een eenmalige workshop gaat, die echt maar 1 keer plaatsvindt, dan niet, want dan gaat het over een eenmalige dienstovereenkomst. Gaat het over een workshopreeks, is het opnieuw van over hoeveel gaat het precies? En is het een reeks die ook maar eenmalig gebeurt of niet? Ik zou zeggen, bij een reeks van 3 workshops gespreid over 2 maanden, eerder niet. Gaat dit over 10 workshops, die wel heel het jaar door, maar dat je dan misschien toch wel een frequentie van elke maand een workshop, dan toch wel kijken van, als ook steeds dezelfde deelnemers daar zitten, van misschien toch de controle te doen. Maar opnieuw, in dit geval is ook, als jullie deze persoon zelf te werk stellen, gaan jullie de controle moeten doen. Als het iemand anders is die jullie eigenlijk via een organisatie inhuren, check anders eens bij die organisatie, hebben zij misschien een controle gedaan? En dan is zowel in het geval van de eenmalige workshop als de workshopreeks zijn jullie volledig ingedekt. Bart weet ook te vertellen dat de federatie ook een flowchart zal maken voor het sociaal-culturele en amateurskunstenorganisaties. Dat is inderdaad waar. Ik denk ook naar mijn contacten de afgelopen week. Heel veel van de vragen zijn ook via de federatie binnengekomen. Ze zijn er heel hard mee bezig. Dus ook zeker voor de organisaties waar zij jullie steunpunt voor zijn, ga daar zeker ook wel uw oor te luisteren leggen als jullie vragen hebben. Tom vraagt of medewerkers die via het stadsbestuur worden aangesteld, zegt dat die al een uittreksel voordienen te leggen bij een aanstelling, hebben zij dan ook het specifieke uittreksel nodig als ze met jongeren aan de slag gaan? Dit is niet mijn expertise, dus deze vraag ga ik even aan Nikias doorspelen. Nee,
Dankjewel. Nu, ik ken de specifieke regel niet, maar ik vermoed dat het hetzelfde principe is als wanneer men in welke hoedanigheid dan ook voor de overheid gaat werken, wordt er inderdaad gevraagd vaak naar zo'n uitreksel strafregister, omdat zij specifiek voor de overheid komen werken. Nu, daarbij is het belangrijk dat dit decreet legt de verplichting op om een specifiek model uit het strafregister te gaan opvragen. Dat is het zogenaamde minderjarige model. En dat verschilt van een algemeen model in de zin dat daar bepaalde overtredingen op staan, of veroordelingen op staan, die daar misschien niet meer zichtbaar zouden zijn op een normaal uitreksel uit het strafregister. Bijvoorbeeld omdat er al heel lange tijd verlopen is sinds de veroordeling, of omdat er een opschorting van de straf is uitgesproken. Op het minderjarige model gaan die straffen er bijvoorbeeld wel nog op staan wanneer ze betrekking hadden op minderjarigen of indien er minderjarigen betrokken waren bij de feiten. En dat zorgt er dus voor dat wanneer iemand solliciteert bij de gemeente voor een bepaalde functie die ook een rechtstreeks contact met minderjarigen inhoudt en die dus valt onder de verplichting uit het decreet, dan zal die het specifieke model 2 moeten voorleggen. En zal het dus niet voldoende zijn dat zij in het verleden al bij een nieuwe aanstelling, dat zij ook al een gewoon uittreksel hebben voorgelegd. Nu, ik denk wel dat het model 2 ook alles omvat dat in het standaardmodel zit. Ik ben er niet 100% zeker van, maar ik denk het wel. Dus in dat opzicht zou het voldoende zijn voor de gemeente om enkel het model 2 op te vragen wanneer het gaat over medewerkers die daar specifiek in contact treden met minderjarigen. Indien dat het gaat over medewerkers die daar niet in contact treden met minderjarigen, ja, dan vallen zij gewoon onder de algemene verplichting. En dan zal het een ander model zijn dan moet worden voorgelegd. Maar dus ja, een aanstelling door een gemeente waarbij dat de medewerker binnen de 5 voorwaarden valt die door het decreet worden opgelegd, bij die aanstelling zal dus ook het specifieke model 2 gecontroleerd worden. Hey, dankjewel, Nikias. Eva had nog een bijkomende vraag, die ik ook volgens mij aan Nikias Smit ga doorspelen. Er is al een federale regeling die ook geldt voor activiteiten, begeleiding naar jongeren, een regeling die toch ook dwingend lijkt. En hoe staat het dan in verhouding met de vrijstelling voor de jeugdsector? Nikias, kan jij hierop antwoorden? Ja, de vrijstelling voor de jeugdsector geldt sowieso enkel voor de verplichting die voortvloeit uit het decreet. Dus in de mate dat ze onder de federale verplichting zouden vallen op dit moment reeds, of dan zouden ze er ook al onder vallen voordat het decreet in werking trad, ja, daarvoor is natuurlijk geen uitzondering voorzien. Dus als zij in het verleden omwille van federale regelgeving reeds verplicht waren om het uitreksel op te vragen, dan zullen ze dat nu nog altijd zijn, weliswaar niet op grond van het decreet, maar op grond van de federale regelgeving. Oké, dankjewel. Ik ga naar de laatste vragen gaan. Sophie vraagt, onze vrijwilligers geven opleidingen voor personen vanaf 16 jaar. We weten wel vaak niet op voorhand of er effectief minderjarigen de opleiding zullen volgen. Valt dit dan onder structureel? Ik kan me inbeelden dat dat een heel moeilijke afweging is om te maken. Sophie, ik zou zeggen, hoe lang op voorhand weten jullie het wel? Zijn er bepaalde opleidingen die wel minderjarigen meer aantrekken dan andere? Is het voor die opleidingen interessant om de medewerkers of de vrijwilligers die opleiding geven, het daar wel bij te doen? Zetten jullie altijd dezelfde vrijwilligers op hetzelfde thema van opleidingen? En ook hoe groot is de groep van minderjarigen die zich daarvoor inschrijft? Gaat dit eigenlijk vooral over wel jonge mensen, maar bijvoorbeeld eerder 20 jaar of zo? En zit daar soms eens een 16 of 17-jarige tussen? Of zien jullie bij bepaalde thema's, bepaalde momenten doorheen het jaar, dat daar toch wel een vrij aanzienlijke groep van 16, 17-jarigen tussen zit? En ja, dit gaat ook weer geval per geval moeten bekeken worden. Maar ik snap absoluut de moeilijkheid om correct en zeker ook met de beperkte tijd die je hebt, daar een correcte beslissing in te nemen. De laatste vraag die ik zie, is er een van Eve? Ah nee, toch niet. Nog niet de laatste. Maar, regelmatiger huurders van locatie in het cultuurcentrum, danslessen voor kinderen, moet hiervan een uitreksel van de lesgevers opgevraagd worden, deze huren infrastructuur.
Even corrigeer mij gerust als ik het verkeerd interpreteer. Maar ik denk dat jouw vraag gaat over jullie als cultuurcentrum huren zalen uit en locaties uit aan mensen die daar danslessen komen geven. En dat de vraag dan ook is of dat jullie aansprakelijk en verantwoordelijk zijn om die uittreksels op te vragen en eigenlijk de controleverplichting te doen. Ik zou eerder zeggen van niet en dat dat gebeurt door de werkgevers van de dansinstructeurs. Omdat jullie in de eerste plaats verantwoordelijk zijn voor de infrastructuur. Maar ik hoor graag ook even bij Nikias of dat hij daar misschien meer weet van heeft. Ja, ik denk ook daar dat het vooral heel belangrijk is om echt naar de concrete feiten te gaan kijken. En dat veel zal bepaald worden door de relatie tussen het cultuurcentrum of wie dan ook die... Die lokale uithuurt en de personen die daar effectief les komen geven. In de mate dat het zich echt werkelijk beperkt tot het ter beschikking stellen van een lokaal en er voor de rest eigenlijk geen relatie is, zou ik inderdaad geneigd zijn om te zeggen dat er geen sprake is van de aanstelling van een medewerker. Nu natuurlijk, wanneer het cultureel centrum bijvoorbeeld wel reclame gaan maken voor die opleiding of die opleiding in de kijker gaat zetten, ook een soort inhoudelijke afspraak heeft met de lesgever over wat de aard is van de activiteiten die zullen plaatsvinden daar, dan denk ik dat het eerder gaat over de aanstelling van een zelfstandig medewerker door het cultureel centrum, in welk geval het uittreksel natuurlijk wel gecontroleerd moet worden. Maar het hangt daar heel hard af volgens mij van hoe ver die relatie gaat tussen het culturele centrum en de huurder van de locatie. Dankjewel, Nikias. En nu ga ik wel naar de laatste vraag die ik zie van Peter. Is het enige verschil tussen cultuur en sportjeugd dat bij cultuur wel vrijwilligers gecontroleerd zien worden? Of zijn er nog andere verschillen? Het grootste verschil is inderdaad die uitzondering voor vrijwilligers. Nu, om te zeggen, dat is het enige verschil. Heel veel komt ook neer op de precieze... medewerkers waar het over gaat, het type begeleiding dat wordt opgenomen. Daar kunnen nog wel kleinere verschillen bij zijn. Maar ik denk, juridisch gezien, als het gaat over grote dingen waar we rekening moeten houden, dat het vooral op de verschillende benadering naar die vrijwilligers gaat. Maar daar zal ik nog eens voor een laatste keer bij Nikias horen of hij daarop kan aanvullen. Ja, dat klopt effectief. Dus er is het enige verschil op vlak van regelgeving is dat de minister voor jeugd heeft gebruik gemaakt van de mogelijkheid om voor bepaalde sectoren en bepaalde categorieën van medewerkers af te wijken van de verplichting. En dat is dus het geval voor vrijwilligers binnen het jeugdwerk. Daar moet geen uittreksel aan opgevraagd worden. Maar dat is het enige verschil. Voor de rest is de verplichting identiek hetzelfde. Oké, dankjewel. Dat waren precies alle vragen. Het kan bij sommigen dat eigenlijk een vergelijkbare vraag is gesteld. En dat we die hebben geprobeerd om wat gebundeld te beantwoorden. Dank jullie wel allemaal. Ten eerste om hier aanwezig te zijn. Ook doorheen heel... het infogedeelte, wat toch wel een stevige brok kan zijn, daar ook de aandacht bij te houden. En ook voor al jullie vragen, die toch heel concreet terug daarachter vissen van oké, wat wilt dit nu precies voor ons zeggen? Opnieuw, als jullie toch nog vragen zouden hebben, als er toch nog iets niet duidelijk was, als er achteraf toch nog iets binnenkomt, of als jullie in jullie dagelijkse werkrealiteit dingen tegenkomen... Ga gerust aankloppen bij jullie steunpunten. Stuur ze gerust door naar mij. En we proberen daar zo snel mogelijk en correct op te antwoorden, zodat jullie zeker verder kunnen. Mijn advies daarin is hoe specifieker dat je de situatie kan toelichten zonder effectief namen en zo van personen te noemen, hoe beter, want dan kunnen we heel concreet alle juiste nuances meenemen. We zijn iets voor het verwachte einduur gestopt. Ik denk dat voor iedereen wel welkom is dat je van vroeger aan de lunch kunt beginnen. Zoals beloofd krijgen jullie achteraf nog de link naar de opname. Ook de slides die jullie net hebben gezien. De vak zal iets langer op zich wachten, omdat we daar ook de sessie van volgende week wat voor willen afwachten. Om dan een gebundeld document aan jullie te bezorgen. En dat zal waarschijnlijk ook via de weg van jullie steunpunten doorkomen.
Dus het enige wat mij nog rest is om Mikjas te bedanken, ook onze communicatiedienst, voor de goede ondersteuning. En jullie allemaal alvast een heel fijn weekend te wensen.